Blommen en bliedskip joert in de winkel van weduwe Joustra in Snits. Ik heb toch een cadeautje voor je meegenomen. Nou, geweldig. Het familiebedrijf kniept hem behoorlijk. Door duidelijk waar tot haar aandeelhouder Dirk Zwager uit Schiedam failliet wie. Just de middag kwam er eindelijk duidelijkheid. De Louter-distilleerderij Boomsma neemt weduwe Joustra oer. Ik ben ontzettend gelukkig met de uitkomst. Ja, het zijn 2,5 zeer enerverende, maar ook leerzame weken geweest. Maar dat het dan uiteindelijk geresulteerd heeft in dit resultaat. En dat de weduwe Joustra weer terug is in Friese handen, maakt mij echt zielsgelukkig. Naast uiteraard de vele media, maar ook, ik zeg honderden, maar het zijn er eigenlijk duizenden felicitaties, berichtjes op alle fronten. Het is hartverwarmend hoe positief hierop gereageerd is. Tiental bedrijven melden haar bij de curator. Henk Boomsma liet het voort van hem jaren. Weduwe Joustra is zo'n heel mooi Fries merk, sterk merk. En dat vonden we zonde om dat zomaar weg te laten gaan. Dus we hebben ons meteen gemeld en gezegd dat wij erin geïnteresseerd waren. Maar heb jij een concurrent? Het is een concurrent, maar het is een mooie concurrent. Het is, in Beermurg heb je bijna eigenlijk niet concurrent. We hebben zulke verschillende recepturen. Iemand die Boomsma drinkt, zal niet zo snel Joustra drinken en vice versa. Dus nee, het is eigenlijk geen concurrent. Het is gewoon een heel mooi merk. Het is een mooie toevoeging eigenlijk. Maar bij beide bedrijven draait het toch zeker om dat geheime familierecept. En dat van weduwe Joustra komt nou ook in handen van Boomsma. Nou, het leuke is, als je wordt overgenomen door een familiebedrijf, dan snapt de familie net als geen ander dat ieder bedrijf een heel goed bewaard geheim heeft. Uiteraard is het openbaar voor hun, want zij zijn nu de eigenaar. Maar goed bewaarde geheimen moet je, denk ik, koesteren. En op zo'n feestelijke dag komt ik Boomsma er net onderuit om wat van het Snitse slokje weduwe Joustra te drinken. Lekker, hè? Heerlijk. Zeg maar gewoon ja. Heerlijk. Heerlijk.